Hey, oh, smeerpoet. Hoedje op. Hoedje op. Spring. 1, 2, 3. Spring. Kom op. Oh jongens, oh jongens. Dit is net zo best. Juist. Ho, ho, ho. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wat ga je hem, Joert? Zeskamp. Zeskamp. Wat leuk. Al je speeltjes, ik zei al een grut opblaasding. Ja. Zit er eens even heen herinneren? En dan zet een ding, een speakers en dan is dat in mijn bal. Daar te mijn boom. Ja, en dan was dat viert. Oh, heerlijk. Nou, dat kan maar dit waar Maar was. zo is het niet Oh, heel dat shirt. Shit. Oh, op Saakse shirt. Oh ja, daar. Ja, maar shit. Oh, ah, goed. Goed zo, jongen. Lees me hier maar weer uit. Terug. En de volgende. Go, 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 Nathanael. Ja, super jongens. Beetje naar beneden, die mag er wel vooruit kennen. Ja, go, go, go. A few moments later. Nou, we gaan naar het volgende speeltje, dat is deze. Dus ik ben heel benieuwd wat dat kiest. Zet hem op, jongen, hè? Ja, gas. Goed zo zaken, kom op. Ja! Hey! Hey, yo, smeerpoet. Hoedje op. Hoedje op. Zo, en het volgende speeltje. Je mag naar de horens, ja? Daarheen. 1, 2, 3, spring. 1, 2, 3, spring. 1, 2, 3, spring. Ja, 1, 2, 3, spring. 1, 2, 3, spring. 1, 2, 3, spring. Kom op. Oh jongens. Dit is net zo best. Helemaal stikken? Het scheelt, je maar de hindernisbaan gewoon aan deze. Ja. Dan kan je maar even bij de... Oh, dan kunnen we iets relaxter. Oh, bij het dartboord. Aasje. Beetje drinken? Oh, net in knieën. Ja, een mooi blauw strikje. Oh ja, hoe chill. Hij heeft niks. En dit het laatste van de baan en dan de waterbaan. Deze nog even en dan de waterbaan. En dan ga ik het dartboord mist. Ilde die weer even naar de bar. Hoe is hij naar de bar, hè? Moesten we drinken, hè? Ja, dan was ik gelukkig, dus ik waarom goed te drinken. Zet hem op, jongens, hè? Maar wij zijn net voor een ding die super naar beneden gaat, volgens mij. Ik ben benijd. Ben je klaar voor? 3, 2, 1, klaar! De gele bal gaat naar de farm, jongens. De gele bal gaat naar de farm. Ja. Juist. Ho. Kom maar, laat een stukje. Goed zo, jongen. Nou jongens, ze hadden meeste speeltjes dienst. Ze zijn aan stak aan de buikglijbaan. Ik geloof dat dat het laatste is. Dus ik zeg wie het worden. Nou ja, dan is het misschien wel beter om dat als laatste dan inderdaad. Maar echt superleuk. Ze hadden dit organiseren omdat in 2021 bestier VV de Woorden 74 jaar. En nou, het feestje is wat uitgesteld, maar alsnog vindt het hier ook plak. En was de zin hoe wil dat die ben hier al hier. Dus voor mij is hun al hier volop.
Het is schitterend waar. De ben lekker in beweging. Beter kan het. De buikglijbaan. Oh, wat is er nou nog? Oh, nog even verzamelen. Ja. Komt eerst nog wat oorsleel. Hallo. Dan zeggen hallo. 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 We spelen voetbal hier. Zeskamp, hè? Dat is ook een dikke snot, hè? Zo die zijn snotjes, ja. Wat mij. Als we wat eten, Milda? Had ze wat eten? Oh. Oh, wat. Hilda, maar ik graag lekker eten, hè? Ga je wat lekkers krijgen? Zei ze wat dankjewel? Dankjewel, zei ze dan. Vertrekking. Nee, jongen, maak maar net, jong. Hallo! Nee, dat hoeft er net in, meid. De eerste maal, ja. Aan een baltje nog hollen. Stek even jullie samen. Doen ze voor hun best. Ja, kroep er maar bij. Ze doen er echt heel snel in. Al je balje. Oei. Oei. Gastengoal. Daar zie je. En 12. Ja, go. Hendriksen. Go. Zet hem op, Rolf. Ja, kom op, jongen. Du kist het. Kom op. Oh, goed zo. Dit is koud. Is het koud? Wij spelen? Ah, lekker. Net in eieren, hè? Nou, zet hem op jongens nog een keer. Go. Wat doen ze nou, hé? We zijn helemaal onder de schoen en onder het wetter. Helemaal viert. Hey! Je heit de drek. Heit. Maar een heit daar. Yay! Droge kleren. Dit is leuk. Vet leuk, hè? Ja. Ik heb je een droge kleren, maar dan ik denk, maar dan maar even. Machtig aan, hè? 20 meter heil is het net, hè? Ja, jongen, lang net. Lang net. Het zijn er 4 meter met in. Oh, dat is echt lekker met dit water. Het is gewoon niet, hè? Ja, het is Maar shit, al die beentjes. Mooi hier dan, hè? Ja, gezellig, hè? Nou, we zijn weer thuis. Zaken kregen op het einde ambities combineren, dus dat weer wel wat sneu. Maar ja, schitterende mannen gewoon echt super leuk organiseren voor de bandjes. Dus werd iets heel moois om op Weverom te zien. Zaken stiet nog lekker onder de broers. Even lekker al dat green en chippen van hem te spelen. Heel goed op bedje. Ik zeg, ik heb wat opfrissen, want het weer geleund heet. Dus een prachtige dag. Hey, ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill app te downloaden voor op je tablet of telefoon. En een night vlog. Doei!